nog iemand. Nog iemand. Kijk eens, en gloeirij. En gloeirij, van erbij. Nieuw. Hi mensen, welkom bij Opgestuurd op de Handpomp Vis. Vandaag is het weer tijd voor de Gloeirijdam. Die water is vreselijk hoog tegen de laatste keer. Ook bij de weer is baie mooi vandaag en ja, de wind is baie stil. Hopelijk is het een goede dag. Het is vanaf achtermiddag feest. Dit is nou omtrent 1 uur in de middag. Maar vandaag moet ik kijken hoeveel vis ik kan vangen. Die Maddie is mooi gebyt laatste keer dus die was. Dus kom ons voor een stok in en kijk of die paar lekker is daarna. Afhang. Oké. Dat dan weer. En weer. Yes. What fiber this is evidence. Written back into the haha. Kijk hier zo uitjes. Grootdraai heet actually bass. De eerste bass in Grootdraaidam. Kijk daar, als er die hoek. We hebben nou net om die hoekje gevangen. Daar op die kant. Hij heeft hem lekker gestampt. Kijk hoe lekker is die uitje. Oeh. Eerste bass in Grootdraaidam. Ja, een monster nie, maar hij is daar. Lekker. Hij heeft gevat. Hij heeft gevat op wat is die ding? Speedcrawl. Een 2-in-1. 420 en Junebug. Oké. Lekker man. Eerste bass in Grootdraaidam. Woe! Check al, mijn eerste bass in Grootdraaidam. Check hier zo, evident. Wat zijn mannen? Grootdraaidam heet bass, legitimately. Check dat. Grootdraaidam heet bass, legitimately. Hier zijn. Evident. Zet hem terug, lekker man. Zo, goed. Ik zeg vir jou vreselijk baie dankie. Jy het my daggie gemaakt bij Grootdraaidam. Eerste bass in Grootdraai. Yes. Boeta. Kijk hier zo. We gaan niet. Cheers zo goed. Eerste bass in Grootdraaidam. Yes. Yes man, en dan is ik baie happy. Eerste bass in Grootdraaidam, maar ik weet die is. Yes. We gaan het weer doen. We gaan het nog weer. Hij heeft hem 10 speel daar in die hoek. As die oudjies die nog een kan krijgen. Nou is ek excited. Ik wil nog niet van vangen.
Nog een. Nog een. Dit kan mensen. En gleurlijn. Vang ik erbij. Weer een voor die dag. Weer een. Oh ja, mooi. Niet laten denken. Hier. Daar gaat hij. Oh. Heb je dit gezien? Wat een grote. Oh nee, daar. Dude, daar is het de bike. 2 achter elkaar. 2 achter elkaar. Jullie hebben het gezien. Kan hij weer. Kan ik gewoon niet. Het is toch een beetje ridiculous. Hoop je de vierde nou. En ik kan het mij wel. Zo was bijna. Ik ga aan de grote kijken. Hoe is het geïntegreerd? Daar is niet meer naar voren. Je moet daarvan weer erbij. Nu komen ze erbij voor het tweede keer. Je zult nog zien. Hoe het nog een gezicht is dan vallen. Die dag eindelijk voorbij is. Helemaal op je buik gevangen. Awesome, awesome mooi Marie, lieve hel mensen. Wat zijn? Awesome bloody mooi Marie, die groot hierdie ouetjie. Dis 'n bloody mooi Marie, lekker groot. Kom maar, kom ons maak dit. Kom ons maak dit. Awesome lekker Marie. Wat is dit vas? Chill. Helemaal. Kijk. Wat zie je? Niet te lucht. Oh, dan moet nog even. Ja. Wat zeg je? Aan. Mama. Asai. As ek my so gepik het nou. Vreeslike groot maddie. Modderback. Hoe mooi is die kleur. So koper silwer kleur. Baie mooi visies. Kom sit hom terug. Asai. Cheers, boot. Waar gaat jy? Vreeslike groot vis. Woehoe. Asai. Lekker man. Ja, maar dit is toch een pak die ding. Zodat er mensen nog een clipje van Beladen van vis. Dus dank dat jullie allemaal gekeken hebben.
Mooi twee mooi bassies gevang vir die dag en 'n mooi maddie en 'n ou kleintjie. Was lekker. Ek het daar 'n bietjie gebyt. Ek was daar om lekker gewees met bass. So ja, mense moet like, comment of subscribe hieronder. As jy mense almal volgende keer. Ek het aan verloor nie. Krag kom in die freaking water of nog. Stupid. Stupid.